Ja, goedemorgen. Is het goedemorgen? Nee, het is net goedemiddag. Ik ga vandaag een hele mooie aria opnemen. Ik moet in de lens kijken. Uit een van mijn lievelingsopera's. Natuurlijk van Puccini weer. Dat zal je al zien. En het is uit Suor Angelica. Dat heb ik natuurlijk jaren geleden op het toneel gezongen. Daar zijn allemaal YouTube's van. Maar ik heb vandaag een hele mooie aankoop gehad van een hele lieve meneer uit Ubbergen. En die heeft heel veel cd'tjes van mij gekocht. Ik denk dat hij ze in een kerstpakket gaat doen of zo. Het is trouwens een leuk idee voor kleine bedrijven. Als ze mij cadeau willen doen, dan kan je bij mij cd'tjes bestellen. Ik heb ze nu helemaal. Ik zal het even laten zien. Ik kom hier. Ik heb ze, doordat ik ze dus nog extra heb besteld, nu in een soort leuke milieuvriendelijke kartonnen sleeve. En dan zit er niet zoveel plastic bij. En dat is milieuvriendelijk. En hij is net zo leuk. En nou ja, je kan met mij een dealtje sluiten. Als je zegt ik wil ze cadeau doen, dan kan je een dealtje met me sluiten. Dan verkoop ik ze iets goedkoper. Oké. Dit terzijde. Ik ga ook een knop maken dat je je kan abonneren op mijn YouTube-kanaal. Dat ga ik proberen in dit filmpje ergens te zetten. Oh, er valt iets. Wat weet ik niet. Ik ga zo wel even kijken. Maar ik ga nu voor jullie heel mooi Senza Mamma zingen uit Suor Angelica. Zou je zeggen, dat ken je nou toch wel uit je hoofd. Maar ik heb het er toch even liefst bij. Want het is alweer een hele tijd geleden. En het is hele mooie muziek, maar u weet hoe ik ben met teksten. Ik zal ook de subtitels erbij zetten. En dan weet je het zeker. Zo mooie muziek, daar komt-ie. Tu es l'ombra
Even beoordoppen erbij uit. Wat is dit toch een prachtige muziek. En nou ja, als u de hele opera helemaal wil zien, dan kunt u naar mijn YouTube kanaal. Daar staat hij helemaal op. Ik heb hem gezongen in 2007, 2008. Ik weet niet meer precies. Maar oh, wat heb ik toen genoten van die prachtige muziek. En dan kunt u mij zien als non. Nou, dan zit je altijd goed. En ik zou zeggen, heb een hele fijne dag vandaag. En tot morgen. Feliz dag.